Henk Plukket en Willem Mulder. Binnenkort in september 30 jaar Havenzangers. Heren, dat moet een onvergetelijk feest gaan worden. Ja, dat is zeker een onvergetelijk feest wordt dat. En we hopen dus ook dat alle mensen daar naartoe komen. Want als ze er allemaal zijn, dan wordt het helemaal een feest. Want je kunt natuurlijk wel met artiesten zitten, maar de mensen moeten ook meedoen. Hè? Nou ja, 30 jaar, dan willen we toch iets mee doen. Concert, Havenzangers en vrienden. Dus we nodigen ook wat vrienden, artiesten uit. Je ziet het vanmiddag hier ook gebeuren. Allemaal lekker gezellig bij elkaar. Er komt een groot orkest bij. Alleen één ding hebben we wel gesteld. Iedereen, dus ook het publiek. Dus dan kunnen ze er vast rekening mee houden. Moeten allemaal verplicht op klompen komen. Ja, de kleren die hebben wij altijd bij een zeer speciale dame. Hoe heet ze? Anke? Ja, Anke uit Apeldoorn. Anke uit Apeldoorn. Ja, Anke heeft altijd, we halen stoffies en dingen. En Anke had altijd ideeën. Ja. En die zit dan achter die naaimachine. En dan, je zit nu al met mooi weer. Zit daar weer achter de naaimachine om weer andere kilo te maken. Dus, ja, ik vind het prachtig. En dankzij die 18 kilo hield Anke denk ik ook voor het eerst stof over. Ja. Ik kan nog een beetje erbij hebben. Zie je dat? Ik zal je vertellen, ik heb nu op het ogenblik 2 bodyguards in dienst genomen. Want die houden dus de vrouw van mijn lichaam af. Dus ik heb 1 vrouw en die kan ze wat niet helemaal bijhouden. Dus meer vrouwen moeten die zijn. Maar het is wel leuk. Ja, bij de jonge meiden komen ook, weet je, laat je buik zien en dit en dat. Maar ja, dat is hartstikke leuk. Ik heb nou een liedje gemaakt ook voor ze. Hey, laat je buikje zien. Nou ja, je weet als je de 40 gepasseerd bent, dan gaat het allemaal niet meer vanzelf. Maar ik ben nu toch, want Henk die gaat natuurlijk zo snel. Ik denk, ja wacht even, hij staat te springen op het podium. Dus ik ben toch een klein beetje in de gaten aan het houden, dat er toch een klein beetje slank uit blijft zien. Zeker. Dus, tot in september. Oké, goed zo, doen we. Oké. En jullie ook allemaal komen, hè? Denk eraan. Allemaal.